Het is weer super weer goed gezet. Vloerverwarming goed gezet. Super gesteld. De reclame opdokken als eerste traditiegetrouw de marathon. Want zonder de stansen van de reclame geven ook in Zittert nee. Hartelijk welkom, dames en heren, jongens en meisjes in Zittert. Dit is het prachtige decor van de Markt in Zittert. En gezet het staat Rieën en Rieën dik. Al deze lui komen vandaag genieten van de 55ste kenjeroptocht. Om in vaste lovenstermen te blijven, de 5x11e kenjeroptocht. En het weer, dat speelt dan natuurlijk bij. Want op de temperatuurmeter 11 graden, de zon, gezet het, schijnt hier op de horecagelegenheden op de Markt. Er zit wel een wind waardoor het kouder aanvult, maar dat mag de pret niet drukken. Want veel lui zijn vandaag hier naar Zittert gekomen om te genieten van de optocht. Vooral die ook in de hoeskamer brengen. Dat doe ik niet alleen, dat doe ik samen met Cor Baltis. Cor, goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben van het optochtcomité Zittert. Ja. Dat moet we misschien even uitleggen, want in Zittert hebben ze de Stadsvastelovensvereniging, dat zijn de Marotten. Daarom wordt er toch wel het Marottenriek genoemd hier in Zittert. Maar daarneven is er nog een optochtcomité. Ja, actief. Wat doen die precies? Na de Tweede Wereldoorlog, begin jaren 60, toen hebben de toenmalige Marotten besloten om de kenjeroptocht en ook de grote optocht, om dit te laten organiseren door een aparte groep lui. En dat betekent dus dat vanaf die tijd zo 8 of 10 mannen dat tot nog toe hebben georganiseerd. Wie van u verwacht er overigens vandaag, Cor, die langs de kant komen gewoon kijken naar de optocht? Nou, normaal gesproken, de politie die heeft er ook altijd zo'n indicatie van in de afgelopen jaren, afhankelijk van het weer. En het is vandaag weer schitterend weer, zullen er toch wel zo'n 30.000 lui langs de kant staan. En wat het aantal deelnemers betreft, is het altijd, we laten kenjermedailles maken. En we denken tot er zo'n 2000 deelnemers zijn. Dat zijn dus volwassenen en kenjer. Nou, de optocht stelt zich natuurlijk op een bepaald punt op hier in Zittert. Komt dan vervolgens door de chique, schmale straten van de Zitterse binnenstad. En aan het begin kregen ze inderdaad een medaille. En ja, die medaille is een replica van de originele Marotten-medaille die ieder jaar wordt gemaakt. Hè? Ja, en dat is dus dit jaar de jubileummedaille, omdat Zittert zo 12 keer 11 jaar besteedt. Ja, dat is het jubileumjaar. Dat zullen we ook veel gaan zien in deze optocht. Veel onderwerpen, veel kenjer zullen het doen met 12 keer 11 jaar. En het thema dat er aangekoppeld is, Zittert dreed door. Dat gaan we zo meteen metmaken. En wij dat ook gaan metmaken met ons, dat is onze jeugdige verslaggever Lisa. Die staat ergens op de straat hier. En Lisa deed dat voor de eerste keer. Kijk, daar is Lisa. Lisa, goedemiddag. Hoi. Lisa, wat ga je vanmiddag voor ons doen? Ja, ik ga een paar kenjer die ga ik natuurlijk interviewen en dan ga ik ze vragen wat ze allemaal voorstellen en zo. Nou, we zijn heel benieuwd. Veel kenjer gewoon metlopen. We hebben het net gehoord van Cor. Ruim 2000 kenjer verwachten weer. Je hebt zelf ook metgelopen, Lisa, in de optocht. Ja, bijna elk jaar. Kan zich eens uitleggen wat er zo chic is? Want heel veel u komen kijken, maar ook heel veel u zeggen nee, ik ga niet kijken, ik wil metlopen. Wat is er chic om met te lopen in deze optocht? Het is gewoon, er heel veel spas aan. En dat is belangrijk. Spas, spas en nog eens spas. Lisa, heel veel succes vandaag. Bedankt. We komen zo meteen bij dich terug. Vooral beginnen aan de kenjeroptocht. En daarover met een traditionele club uit Zittert. De Mander is dit, Cor. Wat is dat voor club? De Mander is eigenlijk een culturele vereniging in Zittert die op alle mogelijke manieren probeert om de Zitterse cultuur in stand te houden. En dat betekent dus ook dat ze bijvoorbeeld meedoen met de Rosa-processie en met de Oktoberfeesten methelpen. Maar ook, weet je genoeg in zien, dat ze altijd een collecte houden onder de kenjeroptocht voor de armste kenjer ergens op de wereld. En er wordt altijd een bepaalde groep uitgezocht. En dit jaar hebben ze uiteraard ook gedacht aan de situatie in Syrië. En dat betekent dat ze door geld voor bijeenbrengen. En dat geld gaat dan ook rechtstreeks daar naartoe. En dankzij acties van Wilde Ganzen en ook van het bisdom Roermond en zo, want de kerk is er ook bij betrokken, wordt zo'n bedrag wat hier wordt opgehaald ook nog een keer verdubbeld.
Leeflu. Geef vooral gul aan de eerste kant. En dit is het geluid wat erbij hoort. Het geluid van bussen met geld erin. Dit is overigens meneer Kaplan. Dat deed ook gewoon met in de collecte. Ja. Meneer Kaplan, daar ook wel gaat bijzonder met Kenjer, want daar is als Kaplan wel betrokken bij kerkdiensten in de traditionele kerk in zit. Bijvoorbeeld de Michielskerk, die we hier op de achtergrond zien. En dit is de heer Jacques Vennings, dat is de voorzitter van de Mander, al jarenlang. Dus even kijken in de portemonnee van de pap of de mam of er nog gaat in zit. En nou, de Mander komen altijd de druppel mee. En die keren dan symbolisch de route schoon. En dat betekent dat dan direct daarna ook de echte kinderoptocht gaat beginnen. Dus ik kan eigenlijk zeggen, dit zijn allemaal maar groepen die komen voordat eigenlijk de echte grote optocht zo meteen gaat te beginnen. Ja. Dames, niks Eurosloon, die is ruzie met de gemeente. Denk eraan. Alle verenigingen die mitlopen in deze Kenjeroptocht zijn ook op een of andere manier betrokken in het zittersje. Doen met aan de verschillende activiteiten. Bijvoorbeeld de vuile zittingen die de Stadsvastelovensvereniging De Marotte ieder jaar organiseert. Zo was er gisteravond nog een zitting. Dat noemen ze dan traditiegetrouw de slotzitting. En daarmee wordt een einde gemaakt aan het zittingenseizoen. Ze hebben er zelfs een speciale naam voor. Ze noemen dat het finale spektakel. En vastelovend zonder muziek, dat kan natuurlijk niet. Dus we zullen altijd ook harmonieën en kapeltjes zien. We gaan terug naar Lisa op de straat. Dus even kijken bij Lisa bezigheid. En wie heet toe? Rick. Oh, hoi Rick. En wat doet je hier allemaal? Ja. Ik loop alleen met haar meneer. En wat staat je allemaal voor? Ja. Ik vind het wel heel leuk dat ik alleen kan lopen. Zo. En loopt die papa ook metzinnig? Ja. En wat loopt er nog allemaal met van die familie? Mijn vader en moeder. Loopt er ook nog een broertje met of heb ze dat niet? Wat lief? Loopt er ook nog een broertje met? Ja. Kom maar. Ja, dat zijn de Kenjer waar heel veel lui, ook zelfs van boete zittert, hier voor naartoe komen. Want ja, Cor, het toch wel het aandoenlijks. Hè? Die kleine Kenjers die helemaal geschminkt zijn en door de pap en de mama aangekleed zijn. De Kenjeroptocht wordt natuurlijk gedragen door de ouders. Hè? Want als ouders niks vullen voor vastelovend, ja, dan kunnen ze het vergeten. En daarom ook dat dit soort kapeltjes overal dus is met allemaal klein Kenjer erbij. Het harmonieke hoe Sittert zorgde voor de muziek in deze optocht. En Cor zei het al, dat is erg belangrijk natuurlijk voor de sfeer. Niet alleen in de optocht, maar ook langs de optocht stonden veel kapeltjes die zorgen voor de muziek. Er lopen verschillende groepen met in de optocht. Dat kennen dus kapelkes in, maar bijvoorbeeld ook Einzelgänger, koppelkes. Of deze persoon, een Weentjer Jonger Schnee en Is, is onze Weentjer Druim. En Marotte Paradies. En dat heeft alles te maken natuurlijk ja, met de zachte temperaturen van deze Weentjer. Schnee hebben we nog niet gezien, Cor. Nee, het is inderdaad wat dat betreft voor deze vastelovend hartstikke veel geluk. En sommige groepen die spelen daar natuurlijk altijd op in. Ja, de sneeuw hebben we dan niet, maar de temperatuur en ook de omstandigheden op dit moment
Ja, die zijn natuurlijk wel belangrijk voor ja, ook het succes van een optocht. Want zon betekent veel u langs de kantje, hè? Ja. En dus is hij ook zoals tot een man een klein kindje bezig heeft. En af en toe dan hebben ze tot halverwege de route, ja, dan houden ze het niet meer vol. Hè. Dan moeten ze op de arm gepakt worden, want anders dan houden ze echt het eind niet. Of in de kar, zoals ze zoiets. Die hebben er over nagedacht, denk ik. Die kar die is niet voor niks metgenomen. Ja, precies. Niet alleen de kar om daar de kenjer in te vervuren, maar meestal zit er ook nog wel wat lekkers in, hè? Ja, alleen is het zo dat weer wat betreft alcohol of zo zeggen we van dat mag niet in een optocht. Maar natuurlijk als die nog wat te bezig hebben of zorgen om te drinken, dat is uiteraard maar ze dat toestaan. Ik kan me zelfs herinneren dat het optochtcomité ook controleert langs de route. Of nu, dat is vooral bij de grote optocht, dat is volgende week. Daar rie je ook heel veel wagens in met. Dan is het belangrijk dat de bestuurders daarvan ook ja, gewoon nuchter zijn en niet gedronken hebben. Hè? We hebben zelfs verschillende keren een alcoholcontrole laten uitvoeren door de politie. Dat ze inderdaad niet wat hebben tot gaat gebeurd met een wagen en er zo een chauffeur in zitten die gaat gedronken heeft. Dat gebeurt niet elk jaar, maar wel af en toe. Er zit altijd ook veel muziekkorpsen, veel harmonieën, veel fanfares. Dit is een van de traditionele harmonieën uit Sittard, de Philharmonie. Er zijn er eigenlijk wel meer in Sittard, maar DS2. Hoog het rood-geel-gruin, de Marotte hymne, zoals ze dat hier nemen, wordt gespeeld door de Philharmonie. En toen wou ze inderdaad zeggen daarvoor, er zijn twee grote harmonieën in het Sittersje. Dat waren dus de Philharmonie, maar ook de Sint-Joep-harmonie. Ja, die twee die, zijn een beetje concurrenten zo van één, maar het gaat wel op een speelse en leuke manier. En zo moet dat ook blijven natuurlijk. En of het toeval is, het gaat rood, geel, groen. Sluit deze deelnummer ook aan op dat nummer van de Phil. Het is zo kort dat het optochtcomité van tevoren geen idee heeft wat voor onderwerpen en wie van jullie er ook met gaan lopen. Nee. De kinderoptocht is wat dat betreft hartstikke vrij. Alleen hebben we weer nu gevraagd, omdat er een uitzending geworden. Als er sommigen het weer willen laten weten, dan kosten ze dat van tevoren doen. Ja, natuurlijk zullen ze hier ook weer een kindje als prins verkleed met de pap erbij. Het hoog, rood, geel en groen. Zeker in dit jubileumjaar. En die kleuren komen overal terug, ook in deze groep. Die heb ik het verzonnen met Safari. En dat heeft ook te maken met, vooral het er net al over, de relatief warme weersomstandigheden die we ook vandaag weer hebben. Basisschool Gustav Hoever en Lisa, die steekt als het goed is bij. Hoi Sydney, wat stelt je voor? Een safari. Wie zit je op dat idee gekomen? Ja, dat weet ik niet, maar we zijn toch dieren en dan hebben we een jeep en dan gaan we een safari maken. Oké, en wij zijn er, wel hebt er allemaal met? Meesters en directeur en juffen en kenger. Nou, gezellig. En hoe vindt ze het eigenlijk? Ja, heel erg leuk hè. Ja, dat kan je me voorstellen. De protestantse christelijke basisschool waar dat. Zijn er onderwerpen die ieder jaar terugkomen, waar de kenjer, de basisscholen zich door laten inspireren? Nou, dat is elk jaar verschillend. Het is niet zo dat je kunt zeggen van nou ze doen dit of dat. Er zijn bepaalde plaatsen hoe ze bijvoorbeeld wel eens een thema hebben of zo. Hè. Maar dat hebben we in Sittard niet. Zowel bij de kinderoptocht als ook in de grote optocht kan iedereen ideeën inbrengen.
Alleen hebben we wel eens bij die grote optocht die dan natuurlijk keek en zei van nou dat moet niet zo zijn tot 3 of 4 dezelfde ideeën zijn. Hè. Dus dan wordt gezegd van nou dat gaat niet, want dat heeft alleen maar zangers. Kijk eens even het oog. Geen sneeuw in februari, dan maar op vastelovensafari. En van de vastelovensafari gaan we weer naar een zaterhermanie. Hoe zit het, komen ze, hou op die kist. Ook alweer zo'n bekend nummer dat in Zittert die mitgezongen wordt tijdens de vastelovend. Truitveer op die truit. Kon is het natuurlijk zo dat er veel deelnemers voorbij zijn komen. De muziek komt er ook door herweg terug. Is het zo dat bij het samenstellen van de optocht, bij de kenjeroptocht gebeurt dat dus een beetje met de natte vinger. Dat kijk oké, nu een groep, nu gaat muziek. Is er iemand stellen nog kick of wordt het gewoon in één keer achter elkaar door? Nee, het is deze oog die komen bij een parkeerplaats. Mag ik even hier opwijzen, want Susie ken je lopen met de verrekijker en daarboven staat verzoeken een nieuwe vorst. Omdat de huidige vorst heeft aangegeven tot er gaat aftreden. Ja, dus dat nummer zie je erbij. Dus Vors Harry van de Koek is dat. Ja. Meestal is het zo dat een vors aantreedt als vors. De leider van de vastelovensvereniging best dan in feite. Afgelopen jaar is het zo geweest dat veel voormalig vorsen, Ben Bartholomeus neem ik bijvoorbeeld, Vors van Noorschmeets, die zijn 11 jaar aangebleven en hebben toen gezegd, nou, hoe is het mooi geweest. Maar deze vors heeft gezegd, ik stop er toch het eerder mee. Ja, dat klopt. Hij is nog 9 prinsen. Maar het is misschien ook wel te begrijpen dat ze zegt van dat is nog een jubileumjaar. En dat is natuurlijk dan ook weer een mogelijkheid om te zeggen van nou, dan wil ik het op deze manier afronden. En dus is dat wanneer alleen hoe het zit, maar ook hoe het dorpen eromheen, hier hoe het Limburg, muziekkorps ze dan metlopen. Ja. Aan de Riksweg, linksaf de A76 richting en dan richting Amsterdam. Kijk aan dit. De Kunko, midden met de vastelovens, ze werden door het virus aangesloten. Achterlijk van Varen Limburg. Deze fanfare die we vandaag zien in deze kenjeroptocht uit Limburg. Opgericht, verzinnen op de Chiquevaan in 1944. Cor, is het zo dat de muziekkorpsen zichzelf aanmelden of benadert hier eens op het comité? Ja, die werden door ons benaderd. Moesten een klein beetje in de gaten houden. En wat ik hier zag op een stevig, op een parkeerplaats. Van daaruit starten ze en dan hebben we een club Wovan. En die regelen dan van, nu moet een muziekgezelschap komen, nu een groep komen en zo op die manier. Ik ga naar de volgende deelnemers, jeugdige deelnemers met de pap daarachter nog zo voor hem net nog de kas duwen. Die hebben gekeken wat ze allemaal houden hangen in de vastelovenskas. En dit is de medaille waar we het eerder al over houden. De Marotten, zoals we eerder zeiden, bestaan 11 keer 12 jaar, 12 keer 11 jaar, zoals ze wils. En daar hoort ieder jaar een medaille bij. Dit is de jubileummedaille. En die is heel fraai uitgebeeld door 3 kenjer. Ja, en ze zeggen ook van 4 blieven draaien. Familie doorgedraaid noemen ze zich dan ook. En natuurlijk als ze dan door de optocht lopen, zullen ze verschillende rondjes draaien. En drieën, dat deed deze mevrouw ook. Want het is toch een beetje het centrale thema. Doordrieën in de Zittersche vastelovend van 2014. Het heeft dus alles te maken met dat jubileumjaar van dit jaar.
Deze meneer heeft het logo mooi geschminkt op zijn wang. Daar moet ook veel tijd in zin van zitten, want op deze zondag zijn jullie in de Vruigeurken al bijeengekomen om alles voor te breien. Hè? Ja, want alle pakjes die ze maken, die moeten natuurlijk allemaal weer gepast worden. Ook alles wat ze metnemen. En meestal komen ze dan al om 1 uur of 9 bijeen om alles te regelen. Soms ook nog om samen spek en ei te eten. En zich dan klaar te maken om te gaan vertrekken. Ja, dit is heel veel makkelijker. Als ze geen zin hebben om dicht te schminken, dan gaan ze gewoon eens op zolder kijken of er misschien nog een masker ergens ligt. En binnen 4 seconden hebben ze dat op de naas. Het bekende beeld is dit, van de Markt in Sittard. Met daar stad Sittard, de bekende horecagelegenheid, de Sint-Michielskerk en daar in de verte ook nog de basiliek. Wat dat betreft is Sittard riek aan kerkenkoor. Ja, het is van oudsher natuurlijk een katholieke gemeente. En dat betekent ook dat er vroeger allerlei paters en zusters hebben gezeten. En dus ook heel veel parochies zijn geweest. Het is in de kenjeroptocht. Dus kenjer lopen met. De volwassenen staan meestal langs de kantje kijken of helpen de kenjer een klein beetje in de optocht. Maar ook heel veel basisscholen in deze kenjeroptocht. Bijvoorbeeld deze basisschool. Het Rijgenslok is het thema. Welke basisschool is dit, Cor? Ja, daar ben ik even in aan kijken, want dat weet ik op dit moment niet. Nou, het Rijgenslok is het nummer van dit jaar dat ook op de Marotte-cd stond. Ieder jaar maakt de Marotte een cd met op de vastelovens nummers. En daar staat ook altijd een kenjerleedje op. Om toch de jeugd te betrekken bij de vastelovend. Om ze mee te helpen. En ook ja, het vastelovensgevel over te dragen. En één nummer, het Rijgenslok, is van basisschool Aan de Meulen. Leerlingen die in deze groep metlopen hebben dat nummer ingezongen. En hebben het zelfs met dat nummer geshopt naar de finale van het Kenjer LVK. Helaas niet het eerste geworden zoals dat andere jaren Waal is gebeurd met een nummer van die Marotte CD. Dit jaar zijn ze op een 4e plaats geëindigd. Zoals eigenlijk alle kandidaten die net op het erepodium terechtkwamen. Want de eerste plaats ging naar een show uit Ulestraat. De Triangel waren dat. Die houden het nummer van ons en die hebben dat gewonnen. Maar deze Kenjer deed wel een dappere poging in die finale van het Kenjer LVK, KVL. En het leuke is ook weer dat ze zegt van ja, scholen, dat betekent dat de ouders erbij betrokken zijn. Hè, en de Kenjer door met. En weer hopen natuurlijk dat ze dan, als ze het groter werden, dat ze dan ook blijven meedoen. Maar ja, ze moeten een groep van 80, 90 man rechts, alle pakjes klaarmaken, alles wat erbij hoort. Dus er komt echt mooie voorbereiding zitten in. We zullen ook wel eens zeggen, ik vind het leuker, natuurlijk ik vind de vastelovend leuk, maar ik vind het leuker om ook met te werken aan die pakjes. De veurspas is ook erg belangrijk. Ja, precies, want het zijn avonden tot ze bijeenkomt en gezellig allerlei dingen best aan het regelen. Ja, dus de veurspas is heel belangrijk, joh. Verkleed is allemaal slukskes. Ja. Dus is trouwens ook dat ze allemaal zo'n Kenjermedaille om hebben. Dat hebben we eigenlijk pas ingevoerd vanaf 1980. Voor den tijd kregen de Kenjer slok aan het einde van de optocht. Maar in het kader van gezondheid en weet ik wat allemaal meer, is toen besloten voor die medaille. En ja, de kan zoals ik zeggen, ze houden zich erom hoor, want iedereen wil per se die medaille hebben. L1-team staat klaar, daar zit je het. Lisa staat bij een volgende deelnummer. Ja, en Morten. En wie zit hier op het idee gekomen? Door onze oma. En wat stellen jullie er eigenlijk voor? Nou, tot we niet meelopen. Ja, we zijn op een stapel oldschool dames. Niet meelopen. We rollen door de optocht. Oh, ja, ik snap hem. Ja, dat is een onderwerp dat natuurlijk ook vaak terugkomt. Dit zien ze vaker, hè, dit soort onderwerpen. Dat ze zeggen, verlopen niet met, maar verrollen met. En dan hebben ze een stap of een fiets of een wagen bij zich. De meers, overigens, dat viel meer op. We proberen wel de Kenjer bij te leren. Plat te kallen, Limburgs te kallen, Zitters te kallen.
Maar vuil wat we vandaag toch zien, veel Kenjer, die antwoorden in het Nederlands, hè? Ja, dat is dus toch een aantal dat automatisch, zeker als ze zorgen het officieels hebben, dan schakelen ze automatisch weer op het alles. Dus Sint-Jan Oud-Leijenbroek. Dat is een week in Sittard. Ook zie zijn vaste gast in de Kenjer-optocht en ook de grote optocht, die dus volgende week hier in Sittard is. En toch zie ik dat ze toch met een grote groep aanwezig zijn van Varen Sint-Leijenbroek. Want het is een week, zoals ik al zei, in Sittard. En die weken die hebben het toch steeds lastiger om de muzikanten bijeen te krijgen. Maar toch met een grote groep, mooie grote groep, zijn ze hier vertegenwoordigd. Kijk eens hier, beesten. Beesten pakken doen het ook altijd goed. Sowieso met de vastelovend. Het is lekker warm. Maar het ziet er ook nog eens een keer heel erg chic uit. En dit moet het met een circus in. Er zit een krokodil, er zit een kou en een giraf heb ik volgens mij gezien. Kijk eens, hoppa! Door Steiter en wordt er geshoot aan het publiek in Sittard. En dat de ganse optocht lang, hè, Cor? Want het parcours, wie lang is het ongeveer in kilometers? Dat is ruim 2 kilometer. En in dit tempo, wie lang deze er ongeveer over? Ja, zo'n ongeveer voor ze gaat, lopen ze wel erop. Ja, en ook hier weer dat hele mooie, jeugdige, onbevangen gebeuren, wat die Kenjer natuurlijk iedere keer laten zien. Ja. Dat maakt de Kenjer-optocht in Sittard toch wel erg speciaal. En ook interessant en leuk om voor u van Boete Sittard naar te komen kijken. En ook hier weer het thema verblieven drieën. Verzeynendal, het komt terug in de optocht in de Ongerwerpen. Omdat het jubileum Ongerwerp is. 132 jaar vastelovend met de Marotte in Sittard. Door het verblieven door thema Hurtomie. Ja, over net het beesten in het circus. Dit zijn de beesten die in een aquarium of in een zee leven. En een walvis zal ertussen zitten. Ook daar weer de krokodil. En het wordt allemaal prachtig goed gebeeld. Met de kostuums die erbij horen. Grote kans ook dat dit allemaal niet uit de winkel gehaald is, maar echt met de hand gemaakt is. Het is allemaal zwaar gemaakt. En het aardige is, we hebben hier ook bij deze optocht een jury. Dus op het einde van de optocht en zult ze ook zien tot verschillende een erewimpel krijgen. En een hele hoop groepen die krijgen ook een wimpel. Dat ze prijs hebben in de Kenjer-optocht. Sittard op de shop. De Narrenkenjer. Uit Euverhoven. Ja, Sittard is met allerlei nu projecten bezig. Hè. Onder andere de Linde. En er wordt van alles op de kop gezet. En de Rijksweg Noord bijvoorbeeld is gedeeltelijk afgesloten geweest en zo. Voor de die net uit Sittard komen, de Linie, dat is een groot project in de binnenstad van Sittard. Waar wonen, werken en studeren samen. Kump komen veel winkels in. Scholen komen erin, de kent ook gewoon wonen. Wordt op dit moment aangewerkt, moet over een aantal jaar weer opgeleverd. Maar het zorgt natuurlijk voor, en dat zien we ook hier, de nodige overlast in de binnenstad. En zo zie je toch dat in zo'n optocht, zoals dat ook hoort bij de vastelovend actuele thema's, ook door de Kenjer aangestipt werden. Hè? Ja, en het leuke is dus dat ze inderdaad allemaal het spel metspelen. Hè? De allerkleinste zal er lastiger voor zijn, maar alle anderen doen echt actief met. Nou, dat spiegelt toch voorhouden aan de lui van bijvoorbeeld de gemeente, het bedrijfsleven. Dat is waar de vastelovend ooit om opgericht is, om begoord is. En dat heeft deze groep in ieder geval goed begrepen. Lisa is tijd tussen de lui, de werklui. Lisa, we hebben ze biedig. Ik sta hier bij Quinn.
wat stelt je eigenlijk voor? Jeugdprins. Wat doet je allemaal? Naar recepties gaan en zo. En met een optochten. En ja. En wie zijn je op het idee gekomen van dit allemaal? Wegsnijden. En wat heb je allemaal met? Ook familie? Ja, mijn papa, mam, mijn broertje. Ja, er lopen niet mijn familie met, maar als ik weet. Maar ik staan wel mensen van mijn familie staan wel langs de kant. Dus. Nou, oké. Nog veel succes. Jeugdprins Quinn. Hij is niet verkleed als werkman, maar hij is echt de jeugdprins. Want ja, daar hebben ze daar in de wijk Euverhoven, hè, bij de Ja, Marre. dan hebben ze een aparte jeugdprins en ook een prins. Ja, Rien Marie is onder de kar gekomen. Dan moet je natuurlijk weten wat de uitdrukking onder de kar komen betekent. Nou, dan is het duidelijk. Ik heb zo'n vermoeden komen voor de lieden dan toch achter de televisie zitten en denken, ja, wat betekent het ook alweer? Mocht ik het verlossen antwoord geven? Dat betekent dat ze te veel gedronken hebben en tot het dan verkeerd is afgelopen. Ik ken het wel eens voorkomen natuurlijk, hè? Ja. Tijdens de vastelavond. Ooit een keer heb ik commentaar gedaan bij een optocht en toen neemde ik dat stekske wat ze vast hebben een stek. Maar dat moesten ze natuurlijk niet doen, want dat is vloeken in de kerk. Dat heeft namelijk, je kunt de hoeskamer gewoon wie heen staat. Dit zegt het kort. Op dit moment ook niet. Het is een baton. Oh ja. Van het Franse afgeleid. Onthoud dat. Net wie Marot is afgeleid van Marot, hè? Ja. We houden het inderdaad voor de uitzendingen over hoe komt dat woord Marotte, dat is de vastelavondsvereniging van Zittert, hoe komt dat eigenlijk vandaan? Maar dat is dus net als de bateau, de stek die ze dus vast hebben, is dat de afgeleid uit het Frans. Hè? Ja, het is dus eigenlijk de nar, die vroeger rondlepen, die ook zo'n stek bij zich houden. En die wordt dus de Marot genoemd. En nu waren we op vastelavond. Vanavond 1 zwarte vlek. Maar 1 zwarte vlek, dat is de het. Nee, dat is het niet. Papa is groot, maar niet alleen op de stand natuurlijk. Afvallen op de reuzen. En dus je zorgt af en toe tot de optocht inderdaad blijft stilstaan. Hè, want het is natuurlijk met het spel. De ene is nog bezig met het spel, dan lopen ze niet door en dan moet de andere weer stoppen. Maar goed, dat hoort erbij. Het is ook zo dat dat hebben ze dan met een chic woord, een optocht regulair. Die stond langs de kantje en die zorgen ervoor dat de optocht toch doorloopt. Hè? Dat lopen. Ja. Het is niet vanwege het muziek in deze kenjeroptocht. Dus de meisjes met de baton voorbij zijn. Gewoon verloesten naar Sint-Barbara uit Sanderbout. Nog een vereniging die het lastig heeft als het gaat om leden. Want er zijn 2 grote harmonieën in Zittert. Dat is de Philharmonie en dat is de Sint-Joep Harmonie. En die gaan tegenwoordig ook op zoek in de wijken in de rest van Zittert naar leden. Want iedere vereniging heeft het anno 2014 lastig. Dus die grote verenigingen in de Zitterse binnenstad, die willen ook nog wel eens leden wegsnoepen bij de verenigingen uit bijvoorbeeld Sanderbout. Maar toch ook zien we present met een grote groep in deze optocht. En hier hebben ze een Menke Mil Webers. En de is een jaar blijven zitten. En de man die loopt met hem met, is Annemarie Wessels. En hij zit ram onder de stuif. Want hij is toch wel een stuk ouder geworden. Hè. Ik moest er trouwens aan denken, want het zijn bekenden van mij. De oma van hun die is tamelijk krank. En die kan jammer nog niet komen kijken. Maar die zal zeker op de televisie zitten te kijken naar haar dochter en naar haar kleinzoon.
En dat is chic wie Greutsch, oma's en opa's dan kennen zien als ze de Kleinkenjer in de optocht. En zelfs ook nog een keer op televisie hier op L11 zijn schitteren. Ja. Ja, de sportzone. Dat is ook een onderwerp dat bij Sittard hoort. Sittard is een stad die graag wil investeren in sport. De innovatie in sport hebben ze hoog in het vaandel. Ze hebben namelijk bij het Fortuna-terrein, voor de lui die Sittard een klein beetje kennen, bij het Fortuna-stadion, ja, een gebied ontwikkeld hoe verschillende sporten gevestigd werden. Het voetbal hebben we er al, het handbal is er al. Maar in de toekomst komt er ook de mogelijkheid om te wielrennen en veel andere sporten uit te voeren. Ja. Zodat Sittard toch een beetje de sportstad wordt van Limburg. En deze zijn een beetje de sport aan het drijven eigenlijk met het feit dat de prins uit Broek Sittard komt. En dat is het Hanenriek. Ja, dus ze willen eigenlijk van het Marottenriek willen ze een Hanenriek gaan maken. En daarom hebben ze bijvoorbeeld ook de muziek die ze maken. Niet allemaal ken je van de papegaai, maar dat moet dus weer kukeleku. Kijk, en dit is Shorla. Dit is chic. Ja. Dozens ken je eigenlijk net zoveel te doen in de Kenjerop-tocht. Gewoon het over de geel laten komen. Lijkt er in een kar. En als het niet meer vol is, dan gaan we gaan slopen. Want dat zie je ook inderdaad heel veel. Ja. Ken je die na afloop in sloop gevallen zijn? Ja. En het zijn dus ook liedjes die ze zelf gaan maken. Hè? Natuurlijk zijn er de bekende Zitterse liedjes, zoals iedere stad en ieder dorp de lokale slagers zet. Maar voor de Kenjerop maken veel basisscholen inderdaad ook eigen nummers. Ja. De prins van dit jaar, de stadsprins, daar hebben we nog niet zoveel over gehad. Dat is Michael de Eerste. Natuurlijk is hij ook onderwerp in deze Kenjerop toch. Bijvoorbeeld bij deze deelnummer, hè? Ja, want zijn ouders die hebben dus een kraam met groenten en fruit op de markt. En daarom dat deze dus de groenten aan het doordraaien is. Ja, dus dan hebben ze het thema van doordraaien en dan hebben ze het thema van de prinselijke familie van dit jaar. Ik denk als immers van de jury dit zit, nou, dan scoort ze toch wel dubbele punten. Want Dat, het is qua thema is het gewoon bedacht. Ja. Is het zo dat die prijzen uitgereikt werden tijdens de optocht of gebeurt dat na afloop? Nou, de jury die deed dus tijdens de optocht doen ze dat beoordelen. En degenen die een prijs hebben, die kregen dus door een nummerke ophangen. En dat betekent na afloop van de optocht kunnen ze met dat nummerke dan naar het optochtcomité komen en dan krijgen ze dus de officiële wimpel. We kennen dan zit er dus niks met geldprijzen of zo. Nee, met de Kenjerop, ook niet met de grote optocht. Een afwisseling van Einzelgängers, zaadharmoniekes, harmonieën, maar dus ook hele grote groepen. Bijvoorbeeld deze weer, de Veldmuskus. Het is een prestatie, 11 jaar midlopen, ook natuurlijk nog het vastelovensgetal. En als op de kalender kijken en denken, hey, het is de 11e keer dat we midlopen in deze Kenjeroptocht, dan proberen ze toch het mee te doen. Dat hebben ze die dus ook gedaan. En ook het doordrieën is even hierbij, hè? Ja. Ja, we houden het net over de prijzen. Natuurlijk is er ook immers zo meteen in deze Kenjerop-tocht uit de bus komt als de beste groep die midloopt. En voor hun heb je nog iets speciaals in petto, hè? Ja, want de beste groepen en ook voor eventueel als ze dat willen met kleine groepen of Einzelgänger, die mogen dan ook de volgende week metkomen met de grote optocht.
En de meesten doen dat ook. Of gewoon ze wel eens een keer hups tot er nu bij zitten die zeggen, ja luister, we zijn nu met de kinderoptocht zijn we hier. Maar met de grote optocht zijn we op vakantie. Dus omdat deze week is nog school en de volgende week is dan vrij. En er zijn toch een aantal lui die dan een paar dagen tussenuit pitchen. Basisschool Ludus, die doen ook altijd met. Maar 11 jaar erbij, dat mijn gusto onze blieb. We moeten weg, we moeten draaien, we moeten weg. Zijn weer in koor, we moeten weg. Basisschool Ludus met een eigen gemaakt nummer. Kunnen we weer een show achteraan, de Stadschool. Voor de lui die het KVL, het Kenjer Vastelovens Leedjesconcours, die dan een klein beetje gevolg hebben, die hebben deze groep misschien ook wel gezien. Want de Stadschool deed met het nummer Wie Eine Weg. Dat ze even op dat breed, op dat bord daarvoor dat ze mitnemen. En zo hebben ze wel ook dialectwoorden die erg gekend zijn, die bekend zijn in Zittert. De stad die toch bekend is om de veer en de beierklanken. Maar ook het woord de weg is toch wel een erg Zittisch woord, denk ik hoor. Ja. Willen jullie niet eens weten wat dat is? Wat is een weg? En ze kan het over een witte weg, hè, om het nog duidelijker te maken. Een wit brood. Nou, het is wel fijn dat het zon weer is, hè, deze keer. En dat is het refreintje inderdaad. Wie Eine Weg, het nummer van de Stadschool. Waarmee ze dus midden aan dat KVL. Ook zien ze net op het erepodium geëindigd. Om in Olympische termen te blijven, geen goud, zilver of brons voor deze groep. Maar op de vierde plek geëindigd. Net als andere basisscholen die net te weinig punten hebben om op dat erepodium terecht te komen. En hoe we het toch over de Olympische Spelen hebben. De Winterspelen zijn voorbij. We hebben 11 medailles op rij. Ja, dus daarboven stond de KSE-kids. Een aantal jaren geleden was een vereniging en die noemden zich Kroom, Cirk en Anger Eerlijn. En die boeren wagens, nu niet meer. Maar ze gaan wel nog altijd met hun kenjer en ook de volwassenen met een optocht, kenjeroptocht. Ik vond het altijd een geweldige naam. Kroom, Cirk en Anger Eerlijn. Of mooi door dat Zittische dialectcursus daar wel in terug. Kroom, Cirk en Anger Eerlijn. En qua actualiteit scoort deze groep natuurlijk wel. Want vandaag is de sluitingsceremonie van die Olympische Spelen. Die Winterspelen in Sochi. Dus even kijken of Lisa ook in de Olympische sfeer is. Of bij een andere groep steekt. Hoe best Lisa? Ik sta hier bij de groep die het Winterspelen komen. En wie heet toe? Wat lief? Wie heet toe? Jante. En wat stelt er voor allemaal? De Winterspelen van 2014 in Sochi. En vind je het ook leuk om het te doen allemaal? Ja. En wie zit je eigenlijk op het idee gekomen? Wat lief? Wie zit je op het idee gekomen? Dat wij niet. Doe het misschien? Nee, wij ook. We nemen het van dicht. We doen het misschien. De Winterspelen in Sochi worden en vervangen het gewoon. Ik weet niet precies. Ja. Ah, oké. Ja, nog veel plezier verder. En succes. Ja, soms is het lastig goed te leggen voor de kenjer wat ze nu precies uitbeelden. Het heeft er ook mee te maken dat het vaak door volwassenen bedacht wordt. En dat dan, ja, dat voor de kenjer natuurlijk dat is het uitbeelden. Maar de achterliggende gedachte is niet altijd helemaal duidelijk. Hè?
Nee, en ik denk ook dat volwassenen niet elke keer genoeg liggen van luisteren, wat beelden dit en dit uit en zo. En het geeft voor de kinderen gewoon voor de spas en de lol. Hè. Dus, Maar er is hier in Sittard en overigens ook in de rest van de provincie natuurlijk veel aan gelegen om toch de vastelavond over te dragen op de jeugd. Er wordt altijd zo schoon gezegd, ja, het is toch het vastelavondspubliek van de toekomst. ja, het is een stukje cultuur hè. En het zou jammer zijn als dat verloren gaat. En wat dat betreft zie je wel dat vastelavond echt nog leeft in Limburg. Hè. Gewoon niet voor niks het vorig jaar de slager van het jaar, Limburg leeft. Bergen zat Hermanieke. Parcours van de Kenjeroptocht is lang, ruim 2 kilometer. En dan is het voor een Hermanie en ook een zaadhermer natuurlijk niet te doen om de hele route te spelen. Maar er zijn een aantal momenten waarop ze als Hermanie en ook zaadhermanie weten, oké, daar staat veel volk, dat is het belangrijk. Dan moet ze wel even laten horen wat verkennen. Hè? Ja, nou, er is ook altijd rekening met. Hè. Dus ze zegt van, het is niet zozeer dat ze zegt van, er staat nu een camera. Maar inderdaad, er staan veel lui aan de kant. En als ze op de laatste staan hoe ze niet blazen, krijg je natuurlijk ook dat lui beginnen te zeggen van blazen, blazen. In Duitsland langs de route zeggen ze dan, die muziek sleeft. Die muziek sleeft, ja. De Duitsers kennen dat altijd zo chic, zo schoon uitdrukken. Hè? Ja. Mooie uitdrukkingen waar Ger gebruik van maken. Nu zit ik zelf te twijfelen of het sleeft of slaven is. Maar dan kreeg ik wel ruzie met mijn collega van mij dat Duits geeft. Dus. Want neven dat ze bij het opdrachtcomité actief best ook nog leraar in het dagelijks leven. Ja, dat klopt. Al heel wat jaren zie je in zitten. Maar geen Duits? Nee, geen Duits. Geschiedenis. En dat is dus ook typisch gaat voor Sittard. Dus dat lui ook met een handicap tot die met de optocht mee gewoon. En ik kan wel zeggen, ja dat zijn ouderen. Maar ook daar zitten soms kinderen bij. En het is natuurlijk voor hun veel leuker om met een kindje met optocht mee te gaan als in de grote optocht. Ja, zo zien ze maar weer dat de vastelavond breed gedragen is. Ja, wat dat betekent toch dat degenen die door alles organiseren in zo'n toehoes, tot die inderdaad moeten gaan kijken van nou, wie gaan we er doen en welke pakjes en ja, alles weer rond zijn te krijgen. Er is overigens ook een zaadhermanie in het Sittersje, het Trumke en het Truitje. Die ook ervoor zorgen dat lui met een verstandelijke beperking 1 keer per week kunnen sporten. Die zaadhermanie zamelt toch geld voor in. Deed zelf geld in het putje, zodat die lui kunnen sporten. En ze zijn dus ook zelfs verzogen vertegenwoordigd in deze keer. Grote groep Severwer, vuil witte pakken. Bij de Tovertuin, dat is ook een basisschool. Ja. En die komen uit Brook Sittard. Dat is de wijk waar ook de stadsprins Michael de Eerste vandaan komt. En als de prins wordt uitgeroepen in het Sittersje, gebeurt altijd op de eerste zaterdag van het jaar. In het Forum, dat is een voormalige bioscoop hier in het Sittersje. Er komen dan alle lui die de vastelavond en Wermhart toedragen, komen daar samen. En die zijn dan het benieuwd waar de prins is. Anders dan in andere dorpen en steden gaat het zo dat de prins, de jonge man, daar zelf niet bij aanwezig is. En Michael zou dus ook op de bewuste zaterdagavond in januari van dit jaar toes in Brook Sittard in het huis van zijn ouders. En deze groep komt dus uit die wijk Brook Sittard, waar hij woont. En ze beelden nu dat ze zich in de hemel veulen. En dus ook zie je dat een rondje lopen, een shoppenvag op zich houden. Hè, om toch maar als een soort van engelke in zo'n tuin te kunnen rondlopen.
Ja, zoals u kon eerder in dit met. Zelfs de beesten, de hun, die zijn vertegenwoordigd. Ik kan nog met twitteren voor deze uitzending met de hashtag KOZ14. Dat staat voor Kenjer-optocht Zittert 2014. Zo zal dat de Philharmonie, die voor eerder voorbij hebben zien komen, dat die al getwitterd houden dat het schoonwerk is en dat ze ontzettend veel zin houden in de Kenjer-optocht. Maar ondanks het schone weer is het zo dat de optocht in het Zittersje, zowel de grote optocht als de Kenjer-optocht, toch altijd wel trekken, hoor. Ja, ook als het slecht weer is, dan zullen ze toch er een hele hoop lui komen kijken. Want ja, het gaat toch om de lui die uit hun buurt of van hun vereniging van alles hebben gemaakt en uit gewild. En dat wil ze toch metmaken. We hebben al vanmiddag verschillende beesten voorbij zien komen. De circusbeesten hebben we gezien. We gaan nu naar de onderwaterwereld. Want dit zijn toch wel heel duidelijk visje. Ja. Prachtig uitgebeeld met de foamhuid die ze op de kop hebben. Er zijn ook wel een aantal makers daarvan. Die hebben nu ontzettend drukke dagen, die makers van die foamhuid. Want in grote hoeveelheden werden die geproduceerd deze dagen. Bijvoorbeeld dus voor deze groep. En dat is het mooie wat zo op dit beeld ziet. Dat de merk dan op een schansblauw kleur is zo'n groep. Gekleed in dezelfde kleur de merk overheid. Ja. Bellen blozen. En ondertussen slachten en laamaken, hè? Dat is ook echt het Zitters. Ja, de lui langs de kantje gewoon gaat lastig vallen, maar dan op een heel leuke manier. En ja, daar steeds zit wel inderdaad ook bekend om. Vorige week is het oud wieverbal. En dan heb ze bij oud wiever heb ze ook altijd s'avonds tot de manslu proberen gek te maken. Komt natuurlijk van oudsher uit Valkenburg, dat oud wieverbal. Maar in Zittert hebben ze ook hun eigen editie. Waar dan inderdaad de vrouwlu onherkenbaar verkleed gewoon. En ja, de manslu gewoon dan ook de stad in. En dan is het de bedoeling om ja, die eigen vrouw achter het masker vandaan te houden. En dat is soms heel lastig. Dit is trouwens de Jena-planchool, hoe de kleine steken zit dat. Veervullen is wie een vis in het water. Maar dan mogen ze toch wel zeggen, dat is ook wel de basis onder deze Kenjer-optocht. Dat al die basisscholen in grote getalen meedoen. Want ja, de naam zei het al, het is de Kenjer-optocht, hè? Ja. En ik kan natuurlijk zeggen van dat moet allemaal van de Kenjerroute gewoon, maar dat kan niet. Er moesten lui hebben die hard hebben voor vastelovend. Kijk eens of Lisa ook immers bezigheid de hardheid voor de vastelovend. Hoi, ik sta hier bij Veerle. En wat stelst u voor? Een eentje. En wie was op het idee gekomen? Nou, mijn pap en mijn mam zitten allebei ergens anders. En ja, dus ik dacht, waarom zou ik niet dit doen? Nou, dat vind ik wel een goed idee. En waar zijn die papa en mam dan? Mijn pap is Michiel en mijn mam is Lilian. Nou, nog succes. En wel spas. Ja, de mam loopt met bij de Philharmonie. De pap zit bij de Oude Prinsen. Dat is een club van jongens die ooit hier in het Zittersje de vastelovens match op hebben gehad. De Prinsenmatch, die dus prins zijn geweest hier in Zittert. Maar ja, wat moet de kleine dan doen? Ja, dat klopt. En dan moet je ook bedenken dat de opa ook nog fors marot is geweest. Dus het zit wel goed met dat kind, dat komt goed. De Vos Marot, dat is de leider over het Marotteriek. In dit geval waar dat Ben Barthelemy is. Die in het verleden inderdaad ja, de baas is geweest over het Marotteriek, om het zo te zeggen. Af en toe zie je zo nu met die rooi mutje rondlopen. Dat zijn dus nu van Wolfan die met organiseren. Volgens mij is dit de militaire kapel uit Münsterlijn. Ja.
En of ze altijd te blazen, zo ze maar, hè. Vrouwen het dan net over dat er vaak blazen geroepen wordt. Maar de kan ze ook gewoon een paar trommels metnemen. En de kan ze muziek maken, ritme maken. En daar gaan nu ook van metbewegen. En dit is weer een andere grote basisschool, de Laarhof. En die zeggen van de papegaai die draait maar door, maar weer houdt er de teukens in heen. Papegaai is een beetje het symbool van de Marotte, hè? Ja. In alle uitingen van de vastelovensvereniging Kump de papegaai terug. Sterker nog, er is zelfs een blaad in zit dat de papegaai heist. Een beetje een kolderblaad. Omdat de vereniging dit jaar 12 keer 11 jaar besteedt, is dat blad ook in een speciale uitvoering uitgegeven. Namelijk in een glossy. Is dit weekend op de markt gekomen en ik heb begrepen dat er in veel winkels in Sittard al naar maar te krijgen is. Ja, hij is al nog gratis dit jaar, dus iedereen kan hem gewoon afhalen. En gisteren in de zitting hebben ze een van de prinsen gehad en die jongen voor gehaald. Want hij mis in de bakvis houdt hij van een 4000 van die exemplaren overal verspreid. Dus iedereen kan eraan komen. En in dat blad zie je veel foto's staan over de vastelovend. Over Stadsprins Michael staat er bijvoorbeeld een verhaaltje in. Over de Volksmoord staat er in. En ook heel veel, allerlei verhaaltjes, hè, om jullie ook wat ze allemaal hebben metgemaakt in de loop van het jaar. Om daar een beetje de gek mee te steken. Hè. Dat slachten en laamaken wat dus in de Kenjeroptocht gebeurt, dat is ook druk in dat blad. Want op een humoristische manier en met respect voor de lu, wordt toch wel eens een grapje gemaakt. Ja. En dat is altijd leuk om te lezen. Ze hebben ook een oranje tuiken bij zich, deze groep. Ze zijn vanmorgen ook al vreugd bijeengekomen. En met dat tuiken, willen ze ook eigenlijk uitbeelden dat ze doordraaien. Dat houden ze namelijk boven de kop, dat tuiken. En dan kent ze vanzelf als ze de aangeest hangen doordraaien. Ja. Zo hebben de man met de pap op sleeto. Dus de kinderen lopen voorop en de ouders erachteraan. Als je net inschakelt, gekeken naar de Kenjeroptocht in Sittard. Op deze zondag, voordat de vastelovend in gans Limburg los gaat barsten, is het traditiegetrouw zo dat door de straten van Sittard de Kenjer het voor het zeggen hebben en ook hun onderwerpen uitbeelden. En dit is de groep de Dole Kenjer, ook vertegenwoordigd dit jaar in de Kenjeroptocht. Dus je ook tot verschillende van die groepen zelf een muziekinstallatie metnemen, omdat ze denken van we willen toch ook het leven in de boot hebben. Heel spontaan karakter heeft de Kenjeroptocht. Dat van alles met, maar daarachter zit een hele organisatie. Daar weet zich natuurlijk Cor als organisator van het optochtcomité alles vanaf. Wieveel werk is het? Wie lang zit je er mee bezig om zo het vandaag te organiseren? Nou, we hebben een aantal vergaderingen gewoon door het jaar heen. Maar de laatste mooie, dan moesten we dus echt dikker vergaderen om alles weer rond te krijgen. Een van de belangrijke hermenieën uit Sittard. De Sint-Joep hermenie uit Sittard. De Sint-Joep hermenie trekken over de markt.
op vertrouwd terrein wil ik bijna zeggen, want ze zijn afgelopen jaar heel wiet weg geweest. Ze zijn naar China gegaan voor een concertreis. We hebben daar heel veel positieve reacties mogen ontvangen van de Chinese bevolking die bijna weglopen met de blaasmuziek. Het ziet er heel populair te zijn op dit moment. En dan ken je van de Petruschool, die zijn er ook bij. En Lisa zit er daarvoor aan met lopen. Hoi, ik sta hier bij Laura. En wat zit je van plan? Wat? Wie zit je op het idee gekomen? Nou, het is zo dat de Petruschool, die gaan sluiten. En daarom hebben we bedacht van ken je van de Petruschool vlug genoemd. Oh, nou leuk. En wat heb je allemaal met? Ja, alle meisjes zijn allemaal flanjers en de ouders lopen al met juffen. Ja, het is heel gezellig. Oké, nog veel succes en veel spaas. Ook weer zo'n actueel thema, de sluiting van veel basisscholen. Door een klein beetje een statement afgegeven, hè, Cor, door de school. Kijk, het is natuurlijk zo'n dat scholen moeten sluiten, maar op een gegeven moment zussen tot ze er niet meer omhoog kunnen komen. En dat is natuurlijk wel heel jammer, maar het aantal kinderen op basisscholen loopt achteruit. En dat betekent dus voor deze school dat ze niet meer gewoon bestaan. En dat betekent dat de kinderen die er zitten naar andere scholen verplaatst werden. Ja, en ook dit is weer magnifiek gedaan. Vervlegen uit, dat is het thema. Dan hebben ze dat op papier staan, hebben ze dat bedacht. Maar dan denken ze, ja, wie gaan we dat uitbeelden? Nou, op deze manier. Met de vleugels van een vlinder. Dus een actueel thema, inderdaad, wat aangestipt wordt. Zo zie je dus ook dat soms wel beladen thema's voorbij komen in de optocht. Heb je daar ook wel eens censuur op wie het mogen ze gaan als ze een onderwerp bedacht hebben? En dat is bijvoorbeeld kritiek op een instantie of een organisatie. Wie het mogen ze daar dan in gaan? Ja, bij de kinderoptocht is het natuurlijk heel lastig om dat in de hand te houden. Maar de kans nooit te gekke dingen tegen. Dat hebben we wel eens een keer jaren geleden gehad in de grote optocht. Maar over het algemeen zijn er... Ja, de lui willen leuk zijn, ook een beetje spottend zijn. Maar ze weten precies hoe de grenzen liggen. Hè? En dat vind ik toch altijd ook het schoenen ervan. Dus ik kan zeggen van echt immers la maken, maar niet tot ze echt zegt van ja, daardoor voelt immers zich niet meer gelukkig. Hè. Reclame bijvoorbeeld, dat mag ook niet in de optocht. Hè. We hebben voor de stoet gaat reclame gemaakt worden. Maar in de optocht zelf willen we dat ook niet hebben. Dat controleren we ook, zeker in de grote optocht controleren we dat heel streng. En uiteraard ook geen alcohol. Als het gebeurt, dan betekent dat we weer materiaalbio's hebben om dat direct te kunnen afplekken tot ze wel kunnen metgaan. Ja, want het zou zo zijn tot ze dan tegen iemand moet zeggen, de mogen niet met een optocht metgaan. En als dat niet meer scoort is, dan kunnen we dat naar de randje verkallen natuurlijk, hè, maar niet op dat moment, want deze is het voor de plezier. Volgende zaterharmonie is een jeugdfanfare. Dat doe ik ze met de kort door ze een zaterharmonie te nemen. Het is een jeugdfanfare. Hoe enig hoe ze Durke net boete Zittert, maar wel maakt het deel uit van de gemeente Zittert gedaan. De vorige jubileumprins, dat was in 2003, dat kwam uit Eenigenhoezen. En dat wordt dus het toch wel heel opvallend. Tot Zittert toen nou gekozen voor een jong die net boete Zittert woonde. Jubileumprins waar dat. Dit zijn de Nijdprinsen. Want ieder jaar voordat de vasteloversprins, de stadsprins van de Marotte bekend wordt gemaakt. Ja, dan zijn de lui een kallen op het terras. Op de social media, op Facebook, op Twitter. Waar zou dit jaar toch de vasteloversprins waren? En dan waren er heel veel namen geneumd. Ik ben er zelf ook wel eens in geneumd geworden. Maar ja, er zijn altijd namen die het niet waren, die het net niet waren of die het helemaal niet waren. En die jongens die jaren geleden geneumd zijn, die hebben nu de krachten gebundeld. Overigens niet alleen nu, dat doen ze al jarenlang. En die nemen zich de Nijdprinsen en die lopen dan met in de optocht. Het is altijd een hele leuke groep en die doen bijvoorbeeld ook met het oud-wieverbal. Dan proberen ze dan ook het schoonste oud-wief uit te zoeken op den donderdagavond. En de zussen draaien echt door met alles.
waren natuurlijk niet voor niks geneukt, deze jongens. Hè? Dat ze ooit prins zouden kennen waren, maar dat toch net niet waren. De spas en de lol die hebben ze echt wel in het lood zitten. Ja. En daarachter is even de Chateaubriand zittert. Met links op de trom John Smeets. Ook een van de bekende componisten en liedjesschrijvers. Vooral liedjesschrijver, dat deed er voor onder andere Cyril Niel. En Wagenboeren, hè? En Wagenboeren deed er ook, ja. En de Chateaubriand zittert is er natuurlijk niet zomaar bij, want ja, we hebben het al gezegd. De stadsprins Michael de Eerste, Kumboedbroek zittert. Een van de weken van Zittert is dat. De Neetprinsen, dat is een club van mannen. Maar er zijn natuurlijk ook bekende verenigingen waar de vrouwen zich samenpakken. En dat is even Ria, hoor. Ja. Hier zien ze de dames rondlopen. Hebben zich deze keer heel mooi uitgedost. De flanellen lepjes, hè, zo heet je ze. En ze organiseren ook altijd de vrouwenzitting. 1 keer per jaar. En dat betekent dat ze dan echt 's nachts al voor de deur moest gaan liggen om keertjes te krijgen. Want anders dan kan ze het vergeten. En dit hebben we echt weer opnieuw ingevoerd. Vroeger wordt gewoon de kinderoptocht en dan komt de prins. Maar ja, de kinderoptocht is nu afgelopen en nu krijgen we dus officieel de intocht van de stadsprins. En daarom hebben we er ook een breed en een doek voor gemaakt. En dan komen dus de parapluverenigingen. Dit zijn de oud-prinsen. Dus de jongen die van net zorgen dat het einde koers kwamen. Jubileumprins van 11 jaar geleden, Ruud Meeuwissen. En hier de jongens met de chique parapluën en chic gekleed zijn in de afgelopen jaren allemaal een keer prins geweest. De jongen met de vlag in beeld is Paul II. Daar was vorig jaar de prins. Ja. En hier zien we ze voorbij komen. De eregalerij van prinsen die vooraf komt aan de prins dus van dit jaar. Bieleman horen er ook bij. Die zullen voor zo meteen ook voorbij zien komen. Lange baard, bijl op de shower. En ze maken eigenlijk als het ware symbolisch de weg vrij voor de prins. Die zijn ze, de Bieleman. Leon Tonglet en Luc Lodi. Al jaren doen ze dat. Ja, ze zijn gisteren bij de zitting hebben ze nog gedecoreerd voor een jarenlange inzat. En dan moet voor Schraderij niet wie vergeten. Schraderij is niet in beeld, maar is wel een man die heel belangrijk is voor vooral de prins. Want ja, hoe de prins ook naartoe gaat, Schraderij blijft aan zijn zijde. En zorgt ervoor dat er op tijd overal is en overal naartoe wordt gebracht met de auto. En je ziet ook de vertegenwoordigers van de gemeente die metlopen. Wethouder Ruud Guit nog net links in beeld. Burgemeester Schaar Cox uiteraard vertegenwoordigd. En dan komt de prins. Het is een heel bond gezelschap. Het is ook een traditie. Dat is de oud-prinsen komen, de Bieleman, de Prinsengarde, het stadsbestuur. Ja. En allemaal voor deze man. Stadprins Michael I. Dit is zijn moment. De eerste keer dat er kennis maken als het ware met het publiek. Het boetepubliek van Zittert. En dit zijn ook de momenten waar de prinsen van zeggen. Als ze zo naar afloop vragen. Wat vond je nou een van de chicste momenten van de vastelavond? Dan is het dit. De meid op Rien en Zittert. En dat met zo'n stralend weer en zoveel publiek is geweldig. ...24 jaar is er. Over een maandje wordt er 24. En zoals iedere prins heeft er jaren van gedruimd. Hij heeft ook een interview gegeven in De Papegaai, het liefblad van de Stadsvastelavondsvereniging De Marotte. En daarin zag er ook, toen ik een keer metging met een vriend van mijn ouders naar de optochthal, ja, toen waren ik eigenlijk verkocht. Toen wou ik ook vastelavond vieren. En dat deed er. In vastelavondsverenigingen, het heel lang als kleine jong oog op de teekje stangen in het café. Ja, bij Café de Cup, daar komen zijn ouders vroeger altijd en die noemen hem dan met en zetten ze hem op het teek neer of ergens daarneven. En dan kreeg de jong natuurlijk het anders te drinken. En ja, dat is eigenlijk het stamcafé van hem gebleven. Ja, en zo ziet dat er dan uit. Vastelavond in Zittert. Rieën dik staat het hier.
de lui die zich verzamelen op de markt naar de Kenjeroptocht. Het officiële moment dat stadsprins Michael I kennis maakt met het publiek van Sittard. En de traditie leert ook dat er na afloop altijd nog optredens zijn. We gaan toewerken naar de appelsienenregen, waar de stadsprins een belangrijke rol in speelt. Maar van tevoren zijn er ook nog het optredens van groepen die met hebben gedaan in de Kenjeroptocht. Dit zijn de Kenjer Zwenkal van de Stadsschool, een basisschool hier in Sittard. Ze hebben metgedaan aan het Kenjer LVK, het KVL met Wie Eine Weg. En dan gaan we nu naar luisteren. Ja, Leiflu, terwijl de Prinsengarde de nadering zoekt tot het podium, ga ik u vertellen dat we gaan beginnen met het slotstuk van vanmiddag. Het slotstuk van vanmiddag. Een aantal scholen die ook metgelopen hebben in de Kenjeroptocht. Zie gaan voor u op en voor de podiumwagen. Je hebt nummers brengen. We gaan beginnen met de eerste stadsschool met een nummer wat gemaakt is door Mark Verblak. En dat nummer is Wie Eine Weg. En dat ging inderdaad Wie Eine Weg. Jongens, kom eens even allemaal hier staan en een diepe buiging maken, want het applaus is nog één keer voor. Draai je om, zit er een applaus, zo de Stadsschool. Super, het ging inderdaad Wie Eine Weg. En neven mij heb ik staan intussen de volgende artiest van dit programma of dit stuk. Dat is Floren Hendricks en Floren gaat voor ons zingen Truiten. Floren, geef me een level. Want ook al zijn met
zeggen dat ze in Sittard geen talent hebben. Dit was live op de Markt in Sittard. Niks te playbacken. Floor Hendricks. Floor, super. En ook voor dit geweldig applaus. En intussen het de garde plaatsgenomen voor de podiumwagen. Zijn hoogheid Prins Michael is aanwezig. Ceremoniemeester steekt ganz serieus er even te kijken. Voor Harry is hij. De entourage is perfect voor het volgende nummer. Het volgende nummer is van de snoepjes, de babbelaire die verdig stond van Aan de Meulen. Een marotte kenjerliedje geschreven door Gustine. En zie, gewoon terugbrengen. Het regent slok. Het regent slok. Kijk ze dus dan geweldig. En ook voor u kon hij nog een keer vragen. Halleluja op de Markt. Nog een geweldig applaus voor basisschool Aan de Meulen. Het zijn de talenten uit het Marotteriek.
We hebben 2 basisscholen gezien die ook met hebben gelopen in de optocht. Dat waren de kenner van de Stadsschool en deze kenner van basisschool Aan de Meulen. Die tekende voor het officiële Marotte Vastelovens kenjerleedje. Wat de Marotte dus ieder jaar ook laten maken. Om de volwassen vastelovend over te dragen op het jonge volk. Dat die in grote getalen kort toch wel op de markt verzameld is. We zagen het net ook altijd eens te beelden. Ja, dat kan je wel zeggen, want de drukte is enorm. En ik had dus juist met een paar lui die dus ook voor Wier in de stad hebben gestaan. En die zag dat houden ze in jaren hebben metgemaakt. Wie drukt dat het vandaag in Sittard is. Ook bij veel andere activiteiten op dit moment in Limburg. Horen we dat het druk is, veel vastelovensactiviteiten. Komt natuurlijk ook door het schone goede weer van vandaag. Ja, dat speelt zeker een rol. De optredens hebben we gehad. En vooral nu toewerken naar het appelsienensmieten. Sterker nog, de appelsines staan al verdig daar op het podium. En dat betekent dat stadsprins Michael de Eerste, Michael den Dekker, 24 jaar, die de eerste appelsine gaat schmieten. Normaal gesproken verkuppelen ze met de mama en de pap op de markt. En nu mocht dat zo goed schmieten. Ja, want dat is het bijzondere aan dit verhaal. Hij staat op zaterdag inderdaad gewoon de groente en het fruit te verkopen. Dus hij heeft een bijzondere band met het spul wat er zo meteen uit gaat schmieten. Wat ben ik grootjebig. Wat ben ik groots op Sittard. Wat ben ik groots op de jongens en meisjes van Sittard. Maar ook op die papa's en mama's, die leerkrachten, die er allemaal gedaan hebben om die pakjes te maken, de kleuren te doen. Geer Sittard geweldig goed en je hebt onze hoogheid en een fantastische intocht bezorgd. Geer Sitt, zo'n applaus, perfect. Geer Sitt weer nergens mee staan. Liever dan Sittard zeggen, hij zittert en hij glittert bij onze zonen vastelovend. Ik wil heel graag het woord geven aan zijn hoogheid prins Michael de Eerste. De Volksmarotte is dankjewel, Vorst. Ik moet ik heel eerlijk bekennen, ik ben er eigenlijk een beetje stil van. En voor de lui die mij kennen, ik ben niet zo dik stil. Maar dat ligt maar aan één ding. Ik kan je vertellen, het is vandaag de 23 februari. We kallen nu over een uur of 4 het 's middags. Maar die laatste 3-4 uur is er op deze wereld geen ene kerel of vrouw geweest die wat zo groot was als deze jongen neer. Dankjewel. Alle zouders met, we hebben het perfecte zunke. Vrije gans van jullie aan de kant staan. Ik heb heel veel schoon groepen, heel veel schoon kleinkenjer door onze kenjeroptocht zijn trekken. Dat geeft mij een groot gevoel, want dan weet ik ook 100% zeker dat ik nog heel lang vastelovend kan gaan vieren. Ik wil uit het diepste van mijn hart de voorzitter, sowieso de oudste leerkrachten, alles wat er omheen draait, hartelijk bedanken. Maar ik wil één groep heel erg bedanken. Het ligt voor de hand, maar ik kan dat niet dik genoeg zeggen. Kenjer, je waart geweldig. Dankjewel. Mocht zich de 83e stadsprins nemen van Sittard. Deze Michael den Dekker. En iedere toespraak die er in het Sittersje deed, sluit er af met het motto. En dat zal er ook nog aan doen. Al 12x11 jaren struimt het rood, geel, groen ons door de oren. Het trekken door de stad, de kolder, maar vooral het plezier. Dat leert ons uitkijken naar deze dag, ieder jaar weer. Ze zijn gelukkig door, ons dag van spas. Sittard draait door, dat staat vast. Sittard! De lijst van het Deense Marotte maakt een 3x krachtigste de laat. Voor onze geweldige stadsprins. En dat motto dat zet natuurlijk ook gaat over wie Michael kijkt naar de vastelovend, hè Cor? Ja, dat kan ze wel zeggen. Want hij is er natuurlijk hartstikke met opgegroeid. En wie er eerder zelf al heeft aangegeven, ja, dat is hoe toch heel veel Sittersche jongens van druimen om dat dan een keer te weren. En als ze dat dan zo mogen metmaken, dat is fantastisch. Nu gaat het bijzonders gebeuren. Nu gewoon namelijk de appelsine de log in. Traditie die altijd aan het eind van de kenjeroptocht op het programma staat. En Michael zal het ook nog gaan doen. We gaan kijken naar de eerste appelsien die hij gaat uitschieten. De 8 kisten appelsine leeggemaakt werden in 45 seconden. Jongens, vang ze en geniet van dit moment. Toch over appelsine. Wie houdt dat geroep, wie groter de kans dat ze in de winst. Traditie die echt hoort bij Sittard. Op de vastelovens dinsdag staat het appelsine schmiet ook op het programma.
dagen is ingericht, ook speciaal voor de Kenjer. Maar ook dus hier aanwezig na afloop van de Kenjeroptocht. Hoe komt die traditie speciaal, of hoe komt die precies vandaan, Cor, het appelsienenschmieten? Ja, ze bedenkt tot appelsine nu eigenlijk gaat gewoon zijn. Moest ze eigenlijk bedenken van 10, 20, 30 jaar geleden. Toen kende men wel appelsine, maar ja, die waren kostbaar. Ik heb mezelf ook mijn jeugd herinneren tot ik een keer droeven kreeg. En tot ze dacht van, ja, dit is het gans bijzonders. En op die manier is dat in Zittert ook ontstangen. In de grote optocht bijvoorbeeld mogen alleen maar appelsine uitgegooid worden. En voor de rest geen slok. En ook chic om te zien wie de pap van de prins, Greunt en Fruitman, puur sang, wie daar de appelsine uitschmidt. Hij gooit ze namelijk niet echt, maar hij geeft ze bino aan de Kenjer. Het is de kale man, misschien dat we hem zo meteen nog in beeld zien. Daar staat er in beeld en hij geeft ze echt aan de Kenjer, omdat natuurlijk de allerkleinste vooraan het nog niet zo goed kunnen vangen. Ja, we hebben ook afgesproken om ze onder Hunch weg te gooien, want dan moest ze dus niet met een Michael is handballer en dan moest ze dus niet op die manier gaan gooien. Dat is een Kenjer die zo meteen een hoes met een tuut vol met appelsine. Tot de Christmas kennen die fruit eten, appelsine eten. En op het podium zit er voor de rest een afvaardiging van de Marotte Zittert, de vastelovensvereniging. En grote mogel gezin met de ketting om en de patch op met de verre. Neve de Prins, Vos Marot, Harry de Neeste. Ook voor hem moet dit toch een speciaal moment zijn, want het is de laatste keer dat er hier in deze Kenjeroptocht de appelsine uitschmut. Want dan gaat het met stoppen, hè? Ja, dat klopt. En het volgend jaar, of de volgende week natuurlijk nog de grote optocht. En dan zal wel op de een of andere manier toch ook wel een afscheid voor hun volgen. Het aangegeven dat er het schoon geweest vindt. Hij heeft het lang gedaan, met veel plezier en inzet. Maar ja, tijdens de vastelovend mossen van het ene bezoekje naar het andere bezoekje. Het zijn volgens mij honderden bezoekjes die ze afleggen in de periode. En op een gegeven moment gaat hij dat toch langzaam opbreken. Ook als ik het oude wordt natuurlijk. Dus ja, maar ze ook er elke keer weer de tijd voor hebben om dat te doen. Met wie ze zei, het zijn echt een paar honderd bezoeken die ze hebben aan alle mogelijke scholen, instellingen en wat dan ook. Vacatures voor een nieuwe Vos Marot mogen dus naar de Stadsvastelovensvereniging de Marotte in Zittert. Want door waren we vandaag te gast op deze prachtige markt in Zittert. Waar stadsprins Michael de Neesje nog wel even doorgeeft met de appelsinerij. Hartelijk dank voor het kijken en de schone vastelovens. En tot snel. Vastelovens samen. Appelsine, appelsine, bij het houtste uit de dichter zat. Appelsine, appelsine, oud of jong, nou dus en niet van hier. Want hij vandaag in Zittert is, hij zit toch zeker op het wist. Het appelsine schmieten hoort gewoon erbij. Want hij vandaag in Zittert is, hij zit toch zeker op het wist. Het appelsine schmieten hoort gewoon erbij. In Zittert is het jaren de traditie van de stad. Dan gaan de maskers met hun tuten door de straat. De Kenjer gaan erachteraan, de oude staan dan met vooraan. Ropen dan zo hel het geit nog in de maat. Appelsine, ropen zien. En van de onze wie nog niet. Appelsine, appelsine. En ze staan een optocht in de stad. Appelsine, appelsine. Bij het houtste uit de dichter zat. Appelsine, appelsine. Oud of jong, alles en niet van hier. Want hij vandaag in Zittert is, hij zit toch zeker om het wist. Het appelsine schmieten hoort gewoon erbij. Want hij vandaag in Zittert is, hij zit toch zeker om het wist. Het appelsine schmieten hoort gewoon erbij. Dan Zittert is nu samen met Geleen en ook met Bo een grote stad met al zijn pracht en zijn cultuur. Men kunt de vasteloven aan het jeder
ieder deel zijn eigen van. Dat voor burger ook nog wel eens aan en vuur. Maar de tijd is nu voorbij. We lopen bij zie aan zie. Appelsine, appelsine. En ze staan nog in de stad. Appelsine, appelsine. Bij het oudste uit de richter zat. Appelsine, appelsine. Oud of jong, al bessen weet van niet. Want wij vandaag in zitten is, wij zijn toch zeker om het wist. De appelsine smeet de hultje onder wie. Want wij vandaag in zitten is, wij zijn toch zeker om het wist. De appelsine smeet de hultje onder wie. Appelsine, appelsine. En ze stonden op toch in de stad. Appelsine, appelsine. Bij het oudste uit de richter zat. Appelsine, appelsine. Oud of jong, al bessen weet van niet. Want wij vandaag in zitten is, wij zijn toch zeker om het wist. De appelsine smeet de hultje onder wie. Want wij vandaag in zitten is, wij zijn toch zeker om het wist. De appelsine smeet de hultje onder wie. Dit is hem. De allerlaatste appelsine van de appelsine schieten. Van Tino Onbit met Smijker de eerste. Als ze hem vindt, is ze €5.